Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Mijn naam is Oscar van Dam, ik ben live vanuit de rechtbank op Curaçao. Ik doe verslag van een belangrijk kort geding dat momenteel speelt. En daarom is het waarschijnlijk niet mogelijk om de Extra Journaal op de gebruikelijke manier op te nemen. Er is vanochtend een kort geding begonnen dat het land heeft aangespannen tegen de bonden verenigd in de CGOA. Het gaat erom dat volgens het land de bonden op deze manier niet het werk mogen neerleggen. Volgens het land is de politie, de brandweer, de douane cruciaal voor het land en mogen ze niet hun werk neerleggen. De bonden zeggen dat de minister het CGOA niet serieus neemt. Volgens hen moet hij aangeven waarom er geen indexering, waarom er geen loontreden en waarom er geen 3% lump sum wordt betaald. Tot die tijd zullen de bonden in staking blijven. Volgens de advocaat van de bonden, mevrouw Asjes, is het ongehoord dat de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Aimé Conquet, weigert te overleggen met het CGOA over de indexering en de loontreden en de 3% lump sum. Ze stelde in de kort geding vanochtend: we zijn tenslotte toch niet in Venezuela. How stupid can you be? Als minister die weigert met de bonden te overleggen. De rechter heeft momenteel geschorst. Als gevolg daarvan kan er geen extra journaal op dit moment worden opgenomen. Maar deze zaak is van zo'n belang dat we voorlopig in de rechtbank blijven totdat er duidelijkheid is over wat er gaat gebeuren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.